I wanna be the very best, like no one ever was. In de jaren 90 wie de eerste Pokémon-hype. In de Japanse tekenfilm zocht Ash, de held van de serie, naar bisjes. Die trainde hij om daarna mee te vjochten zijn oren. Later kwam er een computerspultje. En ook is het zelfs met die telefoon op een paard om Pokémons te vangen. Ik heb hem. Dat zijn nieuws in de buurt. Die Snorlax. En zo lopen jullie dus de hele dag een beetje rond? Nou, niet de hele dag, maar soms gewoon fiets je even naar de stad en dan loop je wat rond. Je zit niet de hele dag op de bank. Je ouders zijn er vast ook wel blij mee. Ja, die vindt het wel leuk. Die zeggen dan als ik dan een rondje gelopen, zijn ze er wel blij mee, want dan doe je wat. Dan zit normaal zit je dan binnen te gamen, maar nu zit je buiten te gamen. De Pokémon-spelers doeken oeral op jacht naar bisjes. Liek was bij de bakker in Leeuwarden. Maar ze komen wel speciaal en dan rennen ze wat in de winkel. Ja, ik heb hem, is het aan. Ja, ze zijn razend enthousiast. En dus binnen er nou zelfs Pokémon gebakjes te keep. Zodra de spelers wat bisjes hebben, gaan ze naar een moetingsplak. Om orenspelers te treffen en de Pokémons tjimko vjochtje te litten. Nu een band en tieners is er ook al een oudere generatie die het Pokémon-virus weer te pakken had. Nou, tot ik 12 was of zo, heb ik dat altijd gewoon gespeeld. En nu is het gewoon uitgekomen. Ik dacht van ja, moet het gewoon doen. En al mijn vrienden gingen dat ook doen. En nu zitten we met 40, 45 man dat we dit gewoon door de stad lopen en Pokémons aan het vangen zijn. Want het is een beetje jeugdsentiment. Een beetje jeugdsentiment, ja zeker. Ja. Nadeel is dat je maar een telefoon voor de noos net volle eer gaat voor de echte vrouw. Er binnen al verschillende meldingen van Pokémon ongemakken. Ben je al ergens tegen aangelopen omdat je Pokémon aan het vangen was? Ja. Mijn ouders zeggen wel dat er eigenlijk niet op de fiets mag. Mag alleen lopen. Eigenlijk. Ja, soms als er een Pokémon is, dan doe ik het wel op de fiets. Ik had niet door dat de liftdeur dicht was, dus ik zou naar buiten lopen. Oh, kut. Daar ging de liftdeur. Pokémon, voor gewoon een nijavontuur, voor oren nostalgie. Gotta catch 'em all. Pokémon.